En zo steek ik dan in het ruimwetter. En dan ga je nog te krijgen met de milde lucht, met de koude lucht, laai letter van de maan en van de middag op de loer. En dat kun je dan. Ik merk als het ruimwetter overgaat in sneeuw en weer te sneeuw, dan wint die koude lucht erin. En de koude lucht, ja, die zullen wijzen, het wordt volop winter. Joen en vannacht. Allereerst kans op glijdens. En in sneeuwbuien, maar die ben er ik, sneeuwbuien of buikjes, ik nog eens een keer kans op min zicht. En dan de opklarings die binnen er en de temperaturen 0 tot min 5, lichte tot matige frost. De heetste temperaturen op de eilanden onder invloed van het zeewetter natuurlijk. En de wind die van de zee komt uit het noordwesten waait. Die zal matig en vrij krachtig wijzen, op het vasteland zwak. Morgen beginnen we met de kans op glijdens, maar die kans blijft uiteindelijk de hele dag. Want we gaan temperatuur om en bij het vriespunt, plus 1 en min 1. En we gaan uit en terug wat sneeuw en sneeuwbuien, de meest actieve buien in het watergebied, maar daar kans op tongen zelfs. De wind die komt uit west-zuidwest waai en die is matig of zwak, maar in het watergebied nog vrij krachtig. In de nacht al matige frost, min 6, min 7 graden en dan zetten we terug naar het weekend. Het vooruitzicht. Sneeuw en sneeuw, temperatuur nu daar om bij de min 2, min 3 graden, steeds maar lichte frost. In de nacht samen min 8 en als het lang opklaart kan het samen 10 of 12 graden onder nul worden. Dus kans op strenge frost. En de kans op sneeuw en sneeuwbuien, die blijft ik nog op beide dagen. En uiteindelijk is het mandje net volle oors, hoe daar nog zo'n min 2 graden. In de nacht min 6 gemiddeld. En we hebben het over sneeuwbuien en buikjes. Nou ja, dan blijft de kans op glijdens. Meestal voorzichtig in het verkeer. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.